Alle basisscholen in heel Nederland maar vanaf 11 mei we beginnen met lesjan. Op voorwaarde dat de scholen coronaproof worden. Nou, dat is nog een hele klus. Er moet echt van alles geregeld worden om dat varrelkort te krijgen. Maar goed, daar ben je de afgelopen weekend hut mee bezig geweest. En dat rent aardig op streek. Het is altijd een beetje kiezen. Als dat protocol eerst leest, dan denk je van wow, hoe geven we dit al hier doen? En zo langzamerhand, als het te maken hebt, denk je van dan is het beter om dit zo te doen, dat zo te doen. Hier bij de bovenbouwgroepen is het natuurlijk makkelijker, want die band die snappen het wel redelijk goed. Er staan lijnen in het lokaal van dit is het gebied steeds maar van de leerkracht, maar het digibord en de instructietafel. En de band heeft hun eigen plakje maar een tafel. En in de onderbouw bij de jongste band is dat gewoon wat lastiger. En maar weer aan niks zien hoe dat gaat. Ik daar hebben lijnen op een vlier bij de stoel van de leerkracht. Maar goed, dat is wel even een afwachting hoe dat gaat zal. Ja, het is echt oors. De band wil weer heel graag naar squallen, maar ik denk dat ze nog onderschatten hoe oors dat het wezen zal. Want je zit er maar de helft van de groep, de helft maar naar squallen. Op het squalplein maar je net meer alcoholbratsie. Dus ze hebben een vak waar zij dan wolbratsie maar hun eigen deel van de groep. Dus dat is ze missen, denk ik. Dat ken ik wezen dat vriendjes of vriendinnetjes net bij hun in dat deel zitten. En in het onderwijs is het examen, wij doen een deel op squallen, maar we doen ook nog een deel thuis. En het is voor de leerkrachten die hebben de afgelopen week en ik kon zien west van wat doen we dan op squallen, wat doen we nog thuis en hoe doen we daar een goede balans in. En dus er moet thuis ook nog wat gebeuren. Het is net meer dat het zo nou alweer op squallen gebeurt. En daarin zal het voor bij echt oorswezen. Er binnen looproutes in de squallen. Ze mogen net tegelijk naar de wc. Ze hebben weer een duidelijke afbakening van dit is hier een wc. Dus er zijn alweer, het klinkt als hele lietse regeltjes, maar die best wel impact hebben op een band. We zijn heel nieuwsgierig hoe ben uit deze tijd kan bent, want ze bent natuurlijk al weekend net op squallen geweest. Dus we zullen eens goed vragen van hoe is mij die, wat had het mij die dienen? En dan zullen we staan gewoon wel weer beginnen. Hè. We jouw instructies, we jou weer gewoon echt les. We helpen wat ben we vast rond in het thuiswerken. En zo proberen we er toch weer een beetje een goede lijn in te zetten, zeg maar. Ja, ik denk dat vooral met name groep 8, de hichtepunt in groep 8 ben natuurlijk altijd het kamp en het afschiet. Ja, dat is heel spietig dat het nou net trok wordt. Het kamp zit een streep erin, dat mij echt net, excursies net. En het afschiet, dat zit er nog hartstikke heel oors uit. Dus dat is voor mij ook nog een puzzel. Dus dan maak ik nog even zien hoe ik dat mij zo oplos. We gaan nu van die plastic botjes om uw bureau heen zetten. Dus ben ik wel echt dicht bij je komen, zodat we toch wel stap voor stap verder helpen kunnen. Nou, als het just wij hebben natuurlijk bij de afgelopen maanden verschillende dingen mooi maken. Er ben ik ouders die zeggen wij toch eens bij nog net naar squallen, omdat het bij in de risicogroep valt of omdat ouders vinden dat het nog net veilig genoeg is. Dus daar heeft mij te krijgen. En we hebben personeel wat zegt van ik val in een risicogroep. Wat gaan wij al hier doen om? En dat is wel mijn verantwoordelijkheid. Ik moet de veiligheid voor de BN en voor het personeel garanderen. Dus wij hebben hier in de squallen een aantal maatregelen genomen om het personeel het gevoel te geven van zak in het. En zo is het op zijn veiligst, steeds maar. En ze hebben de mogelijkheid om zo'n scherm op een holle steeds maar te doen. En daar is het ik altijd in de balans vinden in wat doet dat maar bijen? Hoe ziet dat er voor bijen uit? En wat doet dat maar mijn veiligheid? En kan ik zo veilig werken? Dus dat ben een heel soort dingen west rekening mee houden mast.